Dames en heren, we zijn toe aan de paragraaf 27 van de Prosexo Roscio van Cicero. Het is net verteld dat de heren Magnus en Capito en Chrysogonos natuurlijk een aanslag eigenlijk willen beramen op Sextus Roscius junior en zijn leven, omdat hij hun plannen met het bezit van senior in de weg staat. Dus er zijn allerlei, is een moordaanslag wordt beraamd. Lezen we verder. Quod hic simulat quesensit, de amicorum cognatorum quesententia Romam confugit, et cese ad Caciliam, nepotes aurorem, baliarici filiam, quam honoris causa nomino, contelit, qua pater usus erat plurimum. Moet je eigenlijk een beetje rare volgorde nemen om het in het Nederlands om te zetten, want dan krijg je namelijk eerst simul acte, betekent gewoon iets als tegelijkertijd als, of tegelijkertijd toen, oftewel zodra. Dus simul acte is gewoon zodra. Hic is deze hier, dus dat is Sextus Roscius junior weer. Hè. En quod is dan gewoon dit, en sensit is merkte, perfectum van sentire. Quod is natuurlijk een betrekkelijk voornaamwoord eigenlijk, maar dat slaat hierna niet naar een komma, maar naar een punt. En dan mag je met een aanwijzend voornaamwoord vertalen, dus vandaar ik zeg dit. Ja, en dat moet eigenlijk altijd aan het begin van de zin, vandaar dat de volgorde zo gehusseld wordt daardoor. Dus zodra hij deze dat merkte, dat ze moordaanslag aan het beramen waren, confugit, vluchtte hij, fugit, confugit, een beetje hetzelfde, vluchtte hij, perfectum hier zo. De is in dit geval hier, denk ik, vanuit het eigenlijk de mening, sententia, is hier bedoeld als het advies. Dat is de ablatieve die hoort bij de. En dit is dan degene die we daar iets over zeggen. Dus vanuit de mening, vanuit het advies, op grond van het advies van zijn vrienden en zijn verwanten, cognati zijn verwanten, Romam, een accusatief van richting alleen maar. Daar heb je geen lidwoord, nee, sorry, geen voorzetsel bij nodig, zoals ad Romam. Het is gewoon Romam na Roma. En C, bla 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 bla, contulit. C of CC is dan hetzelfde, hè, een beetje versterkt. En begaf zich, conferre, C conferre is zich begeven, C contulit is dan het perfectum daarvan. En begaf zich naar Caecilia. De sororem nepotes, ik vertaal het eerst alleen even, dus daarna komt de info. De zus van Nepos, filiam baliarici, de dochter van Baliaricus. Dus vrouwelijk in dit geval, dus het gaat niet over Baliaricus of over Nepos, want dat zijn twee mannen. Het gaat over Caecilia zelf. Caecilia, die ik, dit is een ik-vorm, honoris causa, een causa achter een genitief, dus betekent altijd iets als vanwege, dus letterlijk vanwege de eer, noem. Nominare is noemen. Dus honoris causa is zoiets als om haar te eren, bij wijze van spreken. En dan nog even qua pater usus erat plurimum. Ja, dat is een beetje lastig. Het werkwoord uti betekent normaal gesproken gebruiken, maar daarvan afgeleid ook de betekenis als vriend gebruiken, oftewel bevriend zijn met of vriendschappelijke banden hebben met. En die met wie je dan bevriend bent, staat in de ablativus. Dat is hier qua. Ablativus enkelvoud van quae. Dus gaat dus over Caecilia. Dus kunnen vertalen met wie. Zijn vader, dus dat is Sextus Roscius senior, bevriend was. Dus usus erat is het perfectum, of nee, sorry, het plusquamperfectum van uti. Zijn deponens. Bevriend zijn met. Kan je vertalen als dus in ieder geval bevriend was of bevriend was geweest. Misschien nog beter. Want het plusquamperfectum bevriend was geweest. En dan plurimum betekent gewoon iets als zeer veel, heel erg, bevriend was geweest. Dus een overtreffende trap van multus, en dat in ieder geval als bijwoord gebruikt. Een aantal dingen moet ik daar natuurlijk over zeggen. We beginnen bij het begin. Hij merkte dat er een moordaanslag plaatsvond, en voorbereid werd. Dan kan je denken van, nou dan ga je natuurlijk zelf uit jezelf vluchten, maar hij doet dat niet. Hij doet het pas als de vrienden en zijn verwanten daarop aandringen. Is dat laks? Is dat dom? Misschien. Is het dapper? Is het vasthoudend? Want ik blijf hier op mijn land. Kan ook. Het is maar hoe je het interpreteren wil. Ik denk dat het misschien meer richting het laatste gaat juist. Dat hij eigenlijk niet wilde vluchten, maar dat hij aangedrongen werd op dat hij zou vluchten. Dus hij wordt meer gekenschrikt als een soort van dapperheid, denk ik zelf. Nog over die vrouw, Caecilia. Dat was dus de dochter van een Baliaricus. Dat was eigenlijk, zijn hele naam was Quintus Metellus Baliaricus, die
heeft de Balearen, de eilanden, Mallorca en zo, heeft hij onderworpen in 122 voor Christus. In 123 was hij consul. Die had twee kinderen, in ieder geval minstens, namelijk Caecilia zelf en ene meneer Nepos. Dat was Quintus Caecilius Metellus Nepos, dus heette zowel Caecilius als Metellus. Dus Nepos was zijn bijnaam, dus daarom wordt hij zo genoemd, om te onderscheiden van de andere Caecilii Metelli. Die was consul in 98 voor Christus, dus heeft een goede familie, twee consuls in ieder geval minstens voortgebracht. En sterker nog, Caecilia was dan getrouwd met iemand uit een andere familie, uiteraard niet iemand van de Metelli of van de Caecilii, maar iemand uit de familie van de Claudii, ook een hele beroemde familie uit die tijd, Appius Claudius Pulcher. Die was consul in 79 voor Christus, dus net het jaar eigenlijk, of 2 jaar nadat deze rechtszaak zo'n beetje speelt. Dat is dus allemaal belangrijk om te noemen, want het was dus een hele belangrijke familie in Rome. Daarom noemt hij ze dus ook hier vanwege de eer. Maar ook zegt hij erbij natuurlijk, Sextus Roscius senior was goede vriendjes met deze Caecilia en met al die lui in die hele familie. En dat zijn dus twee dingen, dus de vooraanstaandheid van die familie en ook de rechtschapenheid van Caecilia zelf, want daar kom ik zo meteen nog over te spreken, die stralen positief af op de cliënt van Cicero, Sextus Roscius junior. En natuurlijk hebben we eerder ook gelezen, weet je nog, de stelling dat het heel raar is dat Sextus Roscius senior op de proscriptielijsten zou zijn gezet, die wordt hierdoor gestaafd, want hij was een vriendje van de adel. En die lui, die Caecilii, die Metellii en die Claudii waren natuurlijk allemaal optimaten, op de hand van Sulla. Dus hij was helemaal geen vijand. Hij was juist een vriendje van de optimaten. Dat zie je weer aan deze nauwe vriendschapsbanden met Caecilia als voorbeeld. Hoe dan ook, zij was dus een vriendin van vader en daar ging de zoon dus naartoe toen vader dood was. Daar komt het een beetje op neer. Maar nu iets, een stukje over de rechtschapenheid van deze mevrouw. Het was een hele nette mevrouw. Waarom? In qua mulire judices etiam nunc, et quod omnes semper extissima verunt, quasi exempli clausa vestigia antiqui offici remanent. In qua mulieria. Qua is net als hier dat quod, weer een relatieve aansluiting, mag je dus in dit geval vertalen met een aanwijzend voornaamwoord. Dus in deze vrouw, of in die vrouw, mulieren, vrouw, rechters, zelfs nu nog, ja wat dan, nou eerst lezen we dit, it quod dat wat allen altijd hebben gemeend, hebben beschouwd, hebben het gezien als, hebben geoordeeld, quasi exempli causa, als het ware vanwege een oorzaak, hier hebben we honoris causa, vanwege de eer, hier hebben we exempli causa, vanwege een voorbeeld, vanwege, als voorbeeld, als het ware als voorbeeld, dus als het ware om als voorbeeld te dienen, zou je kunnen vertalen. En dan, wat staat eigenlijk? De vestigia antiqui offici, de sporen van de oude, letterlijk taak, hier maar bedoeld wordt de plichtsbetrachting, dus Je trouw aan je plichten, dat je je plichten doet, sporen van de oude plichtsbetrachting, remanent, die blijven nog steeds bestaan, die bestaan nog steeds, die zijn nog steeds aanwezig. Nou, als we het dan in Nederlandse volgorde doen, dan moeten we helaas dingen veranderen, want dit is zo mooi opgebouwd juist. Maar dus in deze vrouw zijn, haal ik het werkwoord een beetje naar voren, die rechters ook nu nog, dat wat allen altijd hebben gevonden, als het ware, om als voorbeeld te dienen, de sporen van de oude plichtsbetrachting nog aanwezig. Dus zij was een hele nette dame. Denk een beetje aan hoe die gezanten uit Ameria, dat waren de homines antiqui, waar het woord antiqui weer, dat waren de mensen van de oude stempel, die nog niet helemaal gecorrumpeerd waren, zoals alle andere lui in Rome. Die wilden niet eens deze arme man verdedigen, weet je nog. Alleen Cicero wilde dat doen. En natuurlijk Caecilia, maar die was een vrouw, die kon hem niet verdedigen, maar die wilde hem wel beschermen. In Rome zijn eigenlijk geen heroïsche mannen meer te vinden in deze hele toestand. Want ofwel ze zijn op de hand van Sulla en zijn bang voor Gisogonos, of ze zijn gewoon vijanden van Sulla en zijn sowieso niet een heroïs te beschouwen. Hè? Maar goed, eigenlijk al die vijanden natuurlijk dood, dus daar valt eigenlijk ook niets over te zeggen.
Kijken. Ja, dat is denk ik het belangrijkste. Wel opvallend, hè, dat hij dus een vrouw als voorbeeld van virtus deugt, letterlijk deugt, maar ook echt letterlijk virtus, denk aan het woordje vir, wat erin verstopt zich, mannelijkheid geeft. Daar komt het eigenlijk vandaan, hè, van dapperheid, van mannelijkheid oorspronkelijk bij de Romeinen. Maar die vrouw wordt nu als een voorbeeld neergezet. En dat is wel een mooie. Ja, voor de Romeinen zal het zeker een soort van opvallend zijn geweest, omdat het zo onverwacht zou zijn. Hè. Voor Romeinen dachten ook, kan vrouwen nou dapper zijn of zo? Nou ja, het is niet heel ongewoon dat daarover gepraat wordt, maar het is wel altijd opvallend als je zoiets zegt, want de Romeinen waren natuurlijk ontzettend seksistisch. Goed, we gaan in het volgende filmpje nog even het tweede gedeelte van deze paragraaf lezen en dan wordt verteld hoe zij daadwerkelijk seksuele racisme heeft opgevangen en geholpen. Tot dan.